Jalla weet julle ek is Jalvik alles vir 'n donut. Yo, ek het Jalvik net losgehad vir 'n gewone donut. Niks fancy nie die donut. Dat ek kook bro. Fresh. Dat ek wil net 'n stukkie Waar? bro. Maar ja, dit gaan. Wow. Nga punga. Ek gaan klein appie vat. Ja. Ik heb Jalvik nodig gehad om net een donut te beginnen zoetigheid. Ik oefen met jullie. Net om een beetje zoetigheid. Om mijn lip te doen. De pleurig zoals de tong. Ja. Dat bro nie lekker nie. No, you didn't do that now. Waar mijn donut? Waar mijn donut? Het is lekker gebrood, die gooi ek in. Waar mijn donut? Waar mijn donut? Dat is op ja. Waar mijn donut? Net omdat jy lekker as vir jou tuisbasis sê nie as ek lekker by my tuisbasis. Wie gee jou die reg om my donut te gooi nie tyd, maar jy audacity. Ik zeg je in je bek afdruk. Ik zoek een donut. Ga ik op mijn andere donut. Ga ik op mijn andere en die morgen om mijn donut weg te gooien. Als we kunnen een skoftigheid. Nee? Nee? Dat is de recht om dat te doen, niet? Ik weet niet, ik wil dat hij bij donut in zijn. Maar ze lijkt dat ze lekker bij ons, ze lekker bij mij niet.